zin in. En ik ben benieuwd wat Rien ervan vindt. Is er zin in, Rien? Ja. Ja? Zeker. Mooi. Ik ken Rien van wel. Dit is even leuk. Het eerste gerecht in Indonesië. Dat is het varen trouwens. En we hebben hier kip Maries. En ja, dan is hier rietjes, maar geen bestek. Dus Rien zei, ik het echt net maar mijn hand niet. Want ja, dat is hier bent. Nou, ik zei, Rien, die erbij, jongens. Deze famkes eten niet voor mij een plastic poetsie en dan maar een hand. Maar Rien zei, ik het echt net maar mijn hand niet. Dus we zullen zien of ze hier een varken voor het bandje hebben. Ja, ik zou dat dan toch een varken helst. Dan wil ik zelf ook wel een varken. En dan doen we het maar aan, want zou jij het hier? Ratatatatata. Rienke is een beetje zenuwachtig. Ja, heel is een beetje mooi. Want, wat gaan wij doen? Wij zijn in Bali en wij zijn juist ook aan en wij gaan rock'n'rollen. Dus we zijn helemaal in uw tenue. Nou ja, op Rienke kwart de broek nooit, maar we hebben beide de rock'n'roll schoentjes doen. En ik heb dus mijn jurk om die wij in Thailand kochten. En hier is dus Johnny en de Jailhouse Rockers, weet ik altijd heen gaan. En van nu neem ik Rienke voor het eerst mooi. Dus vet leuk! Zit ie! Hey. Goedemorgen, we gaan hier uit een dorp uit. Ik zit hier alleen nog te wachten, want Rienke is voor het eerst bij iemand anders op de scooter. Achterop om uw scooter op de helling. Sorry voor het verkeer, jongens. En wij gaan hier van hier naar daar ergens. Hier hebben we een Balinese barondansje. En dan geven we nog wat plakjes hier in de buurt. Dus we nemen hier mooi. Ik ben heel benieuwd. We hebben een mooi scooterke. Nou ja, dat hopen we. Een ouder kleed van het dagje Rien. Ja. Mooie helmen, hè? Nou. Wat? En ik krijg helemaal op een lichtelijke. Het is wel heel vol hier. Hè? Ik ben benieuwd. Dan weer de heks. We zijn op uw zware stop. En dat is een waterval. En we moeten daar ergens rennen. Die gewoon pittig kort het paadje te wijzen, maar dan komen we vervolgens bij die waterval. Ik ben heel benieuwd. We hebben een klauteren. En we zijn er haast. Spaans, jong. Gewoon naar de waterval. We hier op een familietuin. Het werd koffie, thee, cacao, van alles en nog wat groeien. En hebben we mooie pruwenazen. En ze hebben luwak koffie van die beestjes die dus die boikers eten en het dan uitpoepen. En dan is het cafeïnevrije koffie. In ieder geval cafeïne, leger gehalte cafeïne. En nou, dit is een gratis ingang, maar hier zitten we nog maar weer even drinken. Mooi uitzicht trouwens. We hebben hier een heel proefpakket. Ja, proefabonnement hebben we nou. Proefabonnement van thee en chocola en koffie. Yo, vet mooi uitzicht. Oeh, de Riesfield. Rink, Ja. heeft je een lekkere lunch? Nee. Wat eten wij goed?
droge sap. Droegersap. Dan rink je bak zo. En het bruin ergens nooit. En ik hier ayam nasi. Dus dat oftewel rijst met een hintje. Nou, het hintje de meeste Leute hebben, want het is, ik denk 4 dagen oud. Het is heel iets, die knijterhut. Ik kon het gewoon net vet krijgen. Dus ik wil eens wat minder succesvolle eetgelegenheden. Of net drink. Ja, Maar we eten wel lekker, hè? ja zeker. Heerlijk. Dus we zijn hier heel dankbaar voor en dan waarderen we altijd eten wel wat meer. Droegersap. Wat hebben wij? Dit is even van een straatventer, een stroomventer die hier langs gaat. Oikes. PSA. PSA, want het is goed. PSK. Dus we hebben hele mini oikes. Grappig. En, wat hebben we nog meer? Pinda's. Pinda's, echte pinda's. Echt. Nog onder het stokje vast. Ik ben benieuwd hoe het smaakt. Fijne peeske. 1 minuut later, Rink had een heerlijke dap in de hand. Is het lekker, Rink? Nee. Gastig. Een vreugde hoor. Ja, ik ben weg. Ze ben weg. Heerlijk een beetje wierd. Lekker jong. Num num num. Goedemorgen, het is heel betiet. En wij hebben hier een lange reis van de boeg. We gaan in 2 uren of oorloeren, weet ik net precies trouwens, naar mooie bloemkes hier hè. Ik vind dat niet zo mooi. Naar de haven en dan gaan wij op de lokale manier. Goedemorgen Rink. Gaan wij naar Lombok. En dat is zo'n 5,5 uur met de ferry. En dan moeten we vanuit de ferry nog Peru, dus ik weet even niet hoeveel, naar Tete Batu. Een prachtig plak. Het houdt even wat in om er te komen. Maar het was toch heel goed.